Opromje, de skeeën opnemen en de eerste reparaties. Friesland herstelt hem van de storm van Juster, die een ravage achterliet. Verzekeraars roezen de skeeën in uw provincie op miljoenen euro's. Oeral binnen dakken vernield. Hoe de hele provincie binnen honderden bjemmen omgaan, liekers hier in het Jouwte Bosk. Bij bouwbedrijven stiert de telefoon reed gloeiend. Die krijgen protte werk de komende tijd. Drinkwetterbedrijf Vitens is op tal van plakken wetterleidings on het herstellen, die toch omgaande bjemmen stikken lutsen binnen. In Veensen is de Marwei in Ljouwert wordt Joert een reïntegratiecentrum iepenen. Daar kunnen detineerden terugten van nijszorg. Ze kunnen contact lezen met instanties die het detineerden bij gelijks helpen kunnen waarom te komen in de maatschappij. Het gwot uit bennenboekenwinkel De Toverlantaarn aan de kelders in Ljouwert is voor een grut paar te redden. De boeken en de kasten binnen oerbracht naar een loods in Dokkum. De Toverlantaarn is troffen door de grutte brand verliezen wieken in Ljouwert. Het winkeltje stiert tjin de verbaande gebouwen aan. Joen eerst nog kans op buien. Het wordt zo'n graden. Morgen droeg maar zinnen, zo'n 13 graden. De wind is matig ontkrachtig en komt uit het zuidwesten.